De HEMA wordt weer heropenen. Het had een tiertje dicht west. Er zitten ooie stijgers omheen. Hij misschien wel zien in mijn video's. En Joert gaat er weer open. De eerste 200 klanten die Joert de HEMA binnen kregen vergezen stroopwafels. Nou, dat is toch hartstikke lekker. Daar word je op bijwezen. Dus we zijn onderwijs naar de HEMA, naar de vakkant. Ik niet straks bij de achterkant, maar daar zie je net in. Dus je nog naar de vakcontact. En die moet het er hartstikke druk is. Want ja, de eerste 200 hè. Vergees pak stroopwafels. Geweldig. Zo, we gaan hier de hoek om. En zullen we zien hoeveel mensen hier staan. Nou, ik ben heel benieuwd. Even zien. Wat zie je in de oren? Kan ik. Wat zei je zo? De andere kant, denk ik. Is dat zo? De andere kant, ja. Ik zet hem wel een lint toe aan de andere kant. Ja, maar ik ga ervan uit dat hij hier ook open gaat. Om 10 uur, denk ik. Hoop ik, de deuren. Dus, Ben je benieuwd? ja, toevallig heb ik even een boodschapje nodig. Ik denk, nou ja, ik was hier toch. Dan kijk ik even. Zo. Wordt een miswaand moment misschien wel, hè? Nou, maar we hebben er die steeg in erin. Zo. Ja, zo nou hier. Zo, hier. Oh, maar zo. Die hebben nog mensen. En die straks die er nog niet in. Niet straks die er nog niet in. Zo inhuurd wijzen door de HEMA. Zo van, hey, je moet een rijvorm. Oh, misschien is het ook met personeel, zo maar. Zo. Hoi, zo, dat is zwaait al in. Zat er echt zin in, zo wel. Nou, mevrouw, ga je er nog doen? Jawel. Ja, vind ik wel leuk, hè? Ik heb de afbreek heb ik ook gezien. Ja, dat vind ik prachtig. Het is heel mooi. Ja, het is heel mooi geworden, hoor. Je gaat de bouw ook echt volgen. Ja. Ja, iedere keer even zien hoe het vers was. Dus, nou, heel mooi. Heel fijn. Voor Leeuwarden. Eindelijk de nieuwe HEMA. Kunnen we weer mooie dingen kopen. Ben je een HEMA-fan? Oh, HEMA-fan? Ja, meer een HEMA-fan, ja. Wat spreekt u zo aan in de HEMA? Oh, sowieso de HEMA-worst is heel lekker. En de koffie ook. Dus ja. Je laat nog even bij de HEMA-wjaast. Je bent ook een HEMA-wjaast-fan? Ik ben zeker een HEMA-fan, ja, nou en of. Ja, het is zo Nederlands, toch? Dacht ik. Maar ja, fijne spullen en inderdaad lekkere koffie. Daar gaan we nu ook voor even. En dan gaan we eens kijken of we nog leuke dingetjes kunnen kopen. Hè? Dus, Maar dat spreekt ook zo aan dat het Nederlands is? ja, dat sowieso, ja. Het is gewoon een fijne winkel. Ja, ik weet niet. Maar zullen er nou nog steeds fijn wezen? Wat denk je in deze vernieuwde staat? Ja, juist extra fijn, denk ik. Ja. Even kijken, hè? Even hoe het veranderd is. Wat verwacht je ervan? Nou, zoals ik door de ramen kan kijken, ziet het er prima uit. Dat gezellig, dus dat komt vast wel goed. Hij heeft al natuurlijk mist, want die weer even dicht, hè? Ja, zeker. Ja, we gaan elke vrijdag eventjes naar de HEMA. Even er doorheen lopen, maar ja, dat kon eventjes niet, hè? Dus ja, maar nu wel weer, dus we zijn weer van de partij. Ik liep toevallig langs. Oh, je bent gewoon een toevallige langsloper. Passant, ja. Passant, ja. Ik kon je net op de beurt komen. Ja, ik wel. Ja. Wat viel van de HEMA? Ja, altijd een goede winkel geweest. Ja hoor. Heb ik een favoriet bij de HEMA? De rookworst, hè? Ja. En de tompoezen. Dus die krijg je nergens anders op die manier. Weer een blommudeeltje ook wel. Mijn stoemdaal trok knippen, die reden lint. Ja, ze gaan weer vregen inderdaad. Ja. Ik zal maar in trokken. Ik zeg nou vers trokken hebben. Ja, zo. Of jou, dat is een raadste zin. Ja. Dat is wat hè. Had ik in één keer een skeren pak. Dat voelt mooi bij. Ja, dat weet ik. Even een microfoon bij jou, anders jij het net, hè? Sorry. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nou meneer de wethouder, wat betekent dit voor de stad en naar je HEMA? Nou ja, kijk, je wil je binnenstad mooi hebben en van hoog niveau aanbod. En de HEMA, dat zei ik net binnen ook, dat is zo'n beeldbepalend Hollands merk. Ja, dat wil je hebben. En als het dan de HEMA ook nog weer investeert in zo'n mooie vestiging, want het is echt mooi geworden, maar dat gaan jullie zo meteen zien. Ja, dan kan ik daar niet anders dan heel blij van worden. Want het nou ja, eigenlijk van de zicht bepalende winkels van de stad zou ik denken. Tuurlijk. Iedereen kent het merk. Dat noemde ik net ook. Er is niemand die nog nooit in de HEMA is geweest. Qua aanbod. Dus het loopt hier altijd door. Het is altijd druk. En dan is het belangrijk om zo'n trekker te hebben. Want je weet ook dat mensen hierheen gaan. Die blijven langer in de stad en die gaan ook naar andere winkels. Dus dit soort winkels wil je hebben. Want er is er heel wat veranderd. Met 10 Dwaandenwest, hè? Nee, er is ook heel wat veranderd, ja. Ja, klopt. Ja. Het is met 10 Dwaandenwest. Ja, hoe lang? Ik weet niet hoe lang. Ik kwam weer zo 2-3 weken. Ik ga geen idee. Ja, het zit hier in de stijger. Dat had ik moest, jongen. Nou, we gingen gewoon benzien.
Nou, dankjewel. Zo, stroopwafels, lekker. Govers Hollandaises. Ga je ook mooi de skeer in de hand? Ja, maar inderdaad, mooie schaar in de hand. Ja. Wie bent u als ik vragen mag? Ik ben Michiel Agewij. Ik ben verantwoordelijk voor de winkels van HEMA. Ja. Nou, en wat is hier nou veranderd hier in Leeuwarden? Ja, wat is hier veranderd? Nou ja, eigenlijk is alles veranderd. De hele winkel is eigenlijk helemaal gestript, van boven tot onder. Helemaal opnieuw opgebouwd. Ja, nieuwe vloer, nieuw klimaat, nieuw licht, nieuwe warenindeling. Natuurlijk een geweldige takeaway hier. Mooi restaurant boven. Als we zo over boven gaan kijken, kun je heerlijk zitten daar. Dus ik denk voor iedereen wat wils. Ja. Goeiedag. Succes hè? Dankjewel hè. We gaan een nieuwe winkel van maken. Voor de mensen en voor Leeuwarden. Dus succes. Geniet ervan. De mandjes staan overal in de winkel hè. Dus pak vooral en vullen dan hè. Hoi. Dank u wel. Nou meneer, we troffen nu niet steeds goed nou. Ja, Wat vind je ervan? Ja, mooi. Ja, jullie zitten bij de jassen, dat zijn je wel. De jassen met het lekkerst. Ja, inderdaad. Dus daar haal ik er 2 van. Ja. Ja, ik vind het echt de moeite waard. Mooi om te zien. Succes hè? Fijne dag. Ja, hetzelfde hè. Want, hier is de roltrap. Oh. Ja, zoek je hier achter tevoren, want dan moet ik het zeggen, dan shock het eerst net. Hè? Dat is dan heel verrassing, want je in één keer om je eigen zich hier ontbleert het. Oh ja, hier, ja. Dat ken ik op zich nog wel. Maar boven is het echt helemaal vernaaid. Ik denk vooral het restaurant hier. Hè? Het HEMA Café is voor heel veel mensen echt een mooi plak om even te zitten. Tijdens hun beziet in de stad. Dus we zullen even zien hoe het met het café is. Wordt hetzelfde personeel nog of weet ik al personeel? Hetzelfde personeel. Wordt hetzelfde personeel? Daar is niks om verhoren? Nee, niks aan veranderen. Mag ik je wat vreten, mevrouw? Zeker, maar ik vraag geen Fries. Helaas. Is er iemand die wel Fries praat? Nee, helemaal geen Fries. Mag ik je wat vreten, mevrouw? Wat is voor jou nou het meest spectaculaire wat hier nou veranderd is? Nou, ik denk toch wel het restaurant. Want daar sta ik ook wel eens. Dus dat is wel groter geworden en veel opener zo. Dus het is wel mooi geworden. Ja. Het heet ook het HEMA Café. Ik weet niet hoe het eerst heette, maar dit is blijkbaar het HEMA Café. Dat is echt heel groot worden. Want voor mij weet het liedste. Ja, het wie is inderdaad wat zit ik wat voetstappen. En nu is het echt iepen. Dus denk je van, goh, ik wil even naar het café daar. Super, wat ik ooit spul je kleren. Ongelooflijk. Ja, een café. Nou, ga door aan de oorkant nog even hier, maar net. Zeker, ja, zeker. 1 minuut over 10. Ja. Kijk wat letter. Zei ik al, hè? Ja. Je was dus net eerst. Ik was niet de eerste, nee. Dat maakt niet uit. Wat ga je nou al krijgen dan? Nou, ik krijg niks. Ik moet wel kopen, denk ik. Even een dekbed overtrekken en een hoeslaken voor de kleine jongens, zeg maar. Maar ik moet nog iets hebben, maar kan je even kijken waar ik wezen moet. Ik denk beneden, maar... Maar waar dan? Batterijtjes. Ja, die winnen was hier altijd, weet ik nog wel. Ja, daarom, maar niet meer dus. Dit is kijk even wat anders, hè? Dus, ik ga even zoeken. Ja, nou, zus. Ja, dankjewel, joh, hè? Ken je dat vinden, mevrouw? Excuse me, please, I don't understand. Oh, oké, dat is flink door. Nog niks over dan stroopwafels? Wat zei je dus? Nog niks over dan stroopwafels? Nee, nog straks mis. Jij bij de koffie ook tuin hoor. Ja, maar je had er niks uit de winkel bij pakt. Ja, maar het is wel mooi, Jan, het. Overal weken, hadden we bijna 2 weken. Zullen we in de binnenloer wisselen. En dan denk je, dit al op die kleerwurm, maat. Onvoorstelbaar. Maar die bouwvakkers, die kwam in Koerelwijk, ik moet maar zeggen, uit Hoorn. Bij Eindhoven, Salpenpeer uit België, Achterhoek. En ze kwam, en wie zo hoe is dat nou weer dan? Wat zei je? Has maar ze sprutsen. Ja, nou ja, ik zat wel met een spart van een bakje koffie en dan kwam er bij een praatje weer zo. En wie zo, ik me zien, die ene maar dan ik dus op een horen wasje. Ja, want ik moet zeggen, ja, allerlei door de plafonds, ja, het wie helemaal keel. Ja, dan moet het weer opgebouwd worden. En ik moet zeggen, als er een elektricien er wordt zitten, nou, de plafonds moet er op een gegeven moment in, al dat soort dingen weer zo. En dan gaan ze op een bepaald moment, ja, die ene maar weer op een horen wasje. Maar het is wasje wel weer een wasje, denk ik. Absoluut. Ja, daar ben ik weer. De laatste keer hoor, dan vraag ik geld. Ja. Ik heb hem van, ja. Wat is voor batterij? Een apart niet. Een afstandsbediening van de garage. Klein. Oh ja, die ga ik, ja. Hurman of zo. Dan liep ik eerst daar naartoe en dan waren alleen van die AA. Ik denk dat moet al meer wezen, maar inderdaad hier is ook verplaatst wat je al net zei. Eerst stonden ze daar en nou hier, maar te kust en te keur. Maar ik heb nu de goeie, dus ik ben nu klaar. Jawel, maar ik ben even aan het zoeken naar een goede maat. Ik zoek een hoeslaken, maar het is nou allemaal even vreemd in de winkel. Dus je moet even je weg vinden. En ik ben even lekker aan het sneupen hier. Je moet eerst nog even wennen? Ja, ik ben helemaal wel wend. Ik ben ook heel blij dat ze weer binnen. Maar ja, alles staat nou even wat anders. Nou, ik ben blij dat er ook een toilet is. Vind ik ook altijd prettig. Dus ja, we gaan even lekker sneupen. Ja, het mandje nog niet vol, zie ik. Nee, nog niet vol.
Wat ben je nou op zoek? Wat zeg je? Waar bent u nou op zoek? Even kijken naar een nieuwe winkel. Wat vind je ervan? Heel mooi. Ja, echt heel mooi. Ze hebben het snel gedaan. Hoe snel? Binnen een maand, toch? Ja, ik weet het ook niet. Maar. Ja, echt binnen een maand. Ja, echt knap. Ik moet zeggen, wat vind je het meest spectaculaire verandering? Ik denk de kassa's. Ja, en het café. Leuke kleurtjes. Ja, ik ben fan. Maar nou wil ik hier niet meer opstaan. Oké, nou prima. Succes nog even, hè? Ja, dit zou maar dit nog even verwijderen worden. Niet zo jij dat denk ik. Nou, dat denk ik net. Wat? Dat materiaaltje. Ja, Tingst? Ja, goeiedag, waar ben je? Ik ben mede van Omroep Leeuwarden. Kent u ons? Ik ken Omroep Leeuwarden, jawel. Ja, ik ken u ook, zeker ook. Ik ken de cameraman ook heel goed. 18 januari gingen we dicht. En nou, vandaag zijn we weer open. Wat had je ook dan in die 4 weken tijd? Een vakantie, jongen? De meesten zijn op vakantie gegaan. Nou, eigenlijk denk je, ik heb eigenlijk niet zo heel veel gedaan. Een paar dagjes weg. Maar je bent het gauw vergeten als je hier binnen... Maar we zijn vorige week, woensdag, zijn we gaan opbouwen. Dus al die schotjes en die rekken, dat hebben het personeel allemaal gedaan. En moest je nog heel wat dingen leren of zo? Hoe maak ik het zien? Weet ik echt weer oors om hier te werken? Ja, we moeten nu wel anders werken. Ja, dat klopt. Nou ja, en ik vind het een hele moderne winkel. We horen er nu eindelijk een beetje bij. Ja. Maar zit voor de klant, ik wil heel wat wennen wezen. Ja, heel veel. Ik weet niet wat jullie ervan vinden als jullie wel eens in de HEMA komen. Jawel, ja, zeker. Jawel. Ja? Nee, ik moest er even, nou ja, niet gek gesprek met mijn man. Die zei van, ik ben op zoek naar de batterij. Ja, ik zei, is die normaal hier? Ja. Die zijn nog boven. Ja, maar shame, wat een kassagedeel hij. 1, 2, sorry, ik kan wel in het Fries tellen natuurlijk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 kassas. Hij ooit wel zoveel kassas bij elkaar, jongen? Nee. Nee, ongelooflijk, wat vind je ervan? Wat vind ik ervan? Ja, het is een mooie winkel, hè? Ja. Genietje? Ja, echt. Pakje kregen. Ja, je ook een pakje stroopwafels? Ja, tuurlijk. Helemaal goed, hè? Je werkt hier, meneer? Nee, ik werk hier niet. Je ziet er altijd gewoon heel netjes uit en je steert ergens in de winkel. Klopt. Nee, we werken op kantoor, dus wij komen even helpen. Dus, van het HEMA-kantoor? Het HEMA-kantoor, inderdaad. Klopt, ja. Dus met dit soort dingen dan helpen we even voor de laatste loodjes om even de winkel weer spik en span te maken. Je steert maar de bloemen de hele tijd, hè? Je steert maar de bloemen, mevrouw. Ja, maar die bloemen zijn niet voor mij. Oh, nee? Ze zijn voor de filiaalmanager. Ja, dat heeft ze verdiend, want ze heeft dit zo goed gedaan. Dus keihard gewerkt en het is een hele mooie winkel geworden. Dus deze zijn voor haar. Waar is de filiaalmanager dan? Zij ze gaat nu net de deur uit. Oh, zo krijg ik vlot. Ja, ze gaat even de buurtjes bedanken. Want als je verbouwt heb je ook een beetje overlast voor de buren. Dus daar gaat ze even wat lekkers brengen. Netjes. Ja, hè? Ja, alleen nog een zaak in Balen mee. Oh, nee? Nee, kist je neer mijn keepje. Hier in Balen de mensen net? In Balen. Ja, we helpen hier altijd ballen? Nee, nooit. Oh, nou ja, dat zal misschien de reden zijn dat je in ballen na, hè? Dit is mevrouw een lijstheller, denk ik. Hallo mevrouw. Ja, hallo. Ik ga je wel eens sprutsen. Ja, dat klopt. Die herkennen we nog. Ja. Nou ja, dan komt deze Groningse nog een keer op de Leeuwardse TV. Wat ga je ook kocht? Ik heb 2 maanden moeten wachten om een lijst te kopen. En nu kan ik eindelijk dingen inlijsten. Dat was een cadeau, dus nu staat de poster nog zo los opgerold. En kan hij eindelijk ingelijst. Je had er echt 2 maanden op wachten? Nou, hoe lang is de HEMA dicht geweest? Ik denk... 4 weken. Oh, dan heb ik het een beetje overdreven. Maar de dag... Het voelde als 2 maanden. Het voelde als 2 maanden. Ik heb echt met smart zitten wachten. Dus ik ben blij dat hij weer open is. Goedemorgen. Ik ga het wel heen hoor. Ik ga toch boodschappen halen. Maar dat is gratis? Ja, die is gratis, maar ik heb ze pas op vleeswaren en zo gehaald. En toen heb ik ook alleen gehad. Oké. Ja. Zo. Eerst wie bij de HEMA altijd, dan weet ik gewoon 1 door en stiers binnen natuurlijk. Dat is natuurlijk net goed voor de verwarming natuurlijk. Dus nu gaan ze een dubbele door. Zullen we eens maar opletten. Zo hier, dit is de door 1. En dan gaan we hier nog een mooi haltje en dan gaan we hier door 2. Hallo. Nou, goeie, ken je de HEMA zijn? Ja, even nee, nou. Dus maar even koekeloeren. Snap ik. Succes. Ja, dank u wel. Goeiedag mevrouw, je ook even zien? Ja, zeker. Ja, hè? Ja, wat verwacht je ervan? Ja, wat verwacht ik daar nou van?
Geen idee, jongen. Ik weet het niet. Nee. Er komt nog een mevrouw met vlaaien aan. Je brengt even vlaaien? Ik breng even voor de overlast. Of voor de overlast, zo. Dat is al een die brengt dus vlaaien voor de overlast bij de buren. Jo, jij bent interieur, wat dan? Het interieur, ja, al 40 jaar. Je werkt hier al 40 jaar? Ja, al 40 jaar. Ja. Ja. Nou, wat betekent het nou, zo'n verhoring? Fantastisch, ja. Het is echt heel ruimtelijk, heel licht geworden. En we kunnen zelf ook even niks meer terugvinden. Maar het is echt prachtig. En met elkaar gewoon heel gezellig om het weer op te bouwen. Je komt ook een vrouw met mandjes, jongens. Allemaal gebruikte mandjes die we weer omgaan. Ja, zeker weten. Dus dat gaat goed? Dat gaat heel goed. Nou, super. Is er ook meneer hier? Daar even voor het zelfscanplein? Het zou wel matten, hè? We matten oorrekenen hier. Daar is niks om verhoren volgens mij. Nee, dat denk ik echt net. Dus ja, mooi worden. Toch? Grote verbouwing. Ja, meer kan ik er echt net van zeggen. Dan geef je er niks meer voor zeggen, dan geef je verder. Oh net, hoe lukt het een beetje mevrouw met het zelfscanplein hier? Dat doe ik altijd. Ja, bevalt me prima. En ik kom altijd bij de HEMA en ik ben blij dat ik er weer ben. 4 weken goed net, hè? Nee, dat spijt me wel, maar daarom kom ik nu weer terug. En weer wat leuks gekocht, een HEMA rookworst. Helemaal blij. Wat zegt u? Wat is uw eerste indruk? Oh, heel mooi. Nou, ik zei net, het is net of het 2 keer zo groot geworden is. Maar dat is niet zo, want het is dezelfde ruimte, maar toch echt heel, heel mooi. Blij dat hij er weer is. Ben je een HEMA-man? Nou, ik weet niet of die bestaat. Dat weet ik echt niet. Ik denk niet dat ik een HEMA-man ben, nee. Maar ook niet een V&D-man of zo. Nee. Dat zou ook wel wat zielig zijn als je nou een V&D-man was geweest, want die hebben we niet meer. Nee, dat is over, hè. Ja, er verdwijnen steeds meer van dit soort bedrijven natuurlijk uit het straatbeeld. Als je kijkt naar V&D, Blokker, nou, ik kan nog wel een paar doornoemen. Ja, die verdwijnen op een gegeven moment. En de HEMA niet? HEMA blijft zich ontwikkelen en ik denk dat dat goed is. HEMA die heeft een restaurant boven. Die ziet er heel fris uit. Wat raar is dat als jij in een normaal restaurant komt, dat je dan niet hoeft te betalen voor het toilet. En dat moet je nog steeds bij alle HEMA's. En dat blijf ik wonderbaarlijk vinden. Bij de ene HEMA betaal je, ik geloof, 40 cent. Bij de ander €1. Bij sommigen zijn het gratis, want dan krijg je een bonnetje mee terug. Bijvoorbeeld in Sneek. Dat vind ik een hele mooie. Want ik bedoel, uiteindelijk betaal je er wel voor. Maar als je het weer terugkrijgt omdat je korting krijgt met een voucher voor bijvoorbeeld een kopje koffie. Nou, daar is dat mooi meegenomen, nietwaar? Want het gaat om geld. Ik vind het dus een fijne winkel, maar het betalen voor de wc, dat bevalt u niet. Nou, dat vind ik niet passend. Als jij restaurantgebruiker bent, dan is het raar dat je apart voor het toiletbezoek moet betalen. Dat doe je ook niet bij Fellini en dat doe je ook niet bij Laplace. Dus dat is een beetje raar. En dat hebben ze eigenlijk standaard altijd gedaan. Dus ja, misschien zit er ook wel een formule achter, hoor. Ik weet niet wat. Verdienmodel. Ja, verdienmodel. Ja. Nou, mensen. Jeetje, ja. Tegen dank voor het zien naar deze video over de HEMA. Laat me even weten, gist hier echt heen of zij is nou van, nou het zou verhoren is en ze geen bal meer hebben, kom ik hier nooit weer. Laat even weten in de comments en dan toe omheen en abonneren. Ik bestel een croissant. Maar ik wil een croissant. Winkelraap ga ik gewoon in een croissant. Maar ik kreeg al een. Ja, doe maar gewoon. Voor ongewone croissants, zei je ook. Ik denk net zelfs, hè, want ik nog maar zien, joh. Oh ja, het is wel even nij natuurlijk, hè? Ja, het is al een beetje ontdekken. Zo. Nije kassa's, wat is het? Een nieuw systeem? Ja, oren spullen ertussen. Oh, oren kort. Oh, die houden we kort. Ja, want ik begreep, er is geen ballen meer. Nee, klopt. Nee. Nee, die hebben we net meer. Nee. Nou, een croissant. €2 alsjeblieft. Nou, daar gaat hij. Zo, kaart terugnemen. Oh, maar ik kan een pincode intypen. Hij is klaar, maar is me lekker op te genieten van. Nou, dank u wel. Smakelijk. Jo, echt. Fijne dag. Want het is wel heel wat verhoren. Want eerst zit kiosk hier natuurlijk saboet natuurlijk hier. En nu zit het inpandig. Ja, klopt. Ja. Is het beter, net zo? Ja, we zitten wat warmer. Ja, dat klopt. Ja. Dan ga je weer naar de boetenta. Ik ga naar boetenta, naar boetenta, naar boetenta, naar boetenta. Hij zal naar boetenta. Heb je ook wat kocht, mevrouw? Sorry? Heb je wat kocht, mevrouw? Ja, dat heb ik wel gekocht. Kijk. Je had heel tas vol. Ja, heel tas vol. Wat heb je gekocht? Ja, daar ben ik wel zo blij. De koffie ligt er wel. Ja, goedkoper. Het is tweede gratis. Ja, mooi. Dankjewel. Fijne dag. Ontzettend. Geweldig.